Ja, natuurlijk Visser hier weer en vandaag weer een hele nieuwe Q&A hier op mijn kanaal. Vandaag deel nummer 38 alweer. En heb jij natuurlijk nog een vraag aan mij? Heb je iets wat je echt per se wilt weten van mij? Laat dan achter bij de comments en dan zal ik het in deze volgende Q&A's zal ik het beantwoorden. Soms niet de volgende, maar misschien wel die daarop, zeg maar. En anders moet je de vraag nog een keertje achterlaten. Ja toch, dat kan altijd. Gameplay is niet van mij. Gameplay is van Dawalsi. Zo heet hij in ieder geval op Twitter. Hij haalt hier 81 kills op de map Combine met de Razorback. En ik heb in ieder geval zijn Twitter in de beschrijving staan. Heb jij gameplay voor mij die ik voor de Q&A kan gebruiken? Want dan gebruik ik in ieder geval altijd subscriber gameplay of sub gameplay of abonnee gameplay, hoe je het ook wil zeggen. Stuur het even op naar visionator89@gmail.com en we transfer het. Niet op je eigen kanaal uploaden en zo, en dan kun je het downloaden en zo. Want dan gaat de kwaliteit echt heel erg veel naar achteruit. Ik wil echt dat je echt het bestand, zeg maar, naar mij toe stuurt. Geldt ook trouwens eventueel voor een gastrol. Als je die instuurt, dan moet je dat ook zo doen. Want het is gewoon, gewoon mooier. Ziet het er gewoon uit, klaar. Hij speelt hier trouwens met de Razorback, dus op de map Combine. Hij speelt hier met de UAV, de Wraith en de Hater. De Wraith is zeg maar de Stealth Chopper en de Hater is natuurlijk de Orbital V-Zet van Black Ops 2. En in ieder geval lekkere gameplay, lijkt mij, ja toch? Oké, dan gaan we lekker over naar vragen, want ik heb vandaag een drukke dag. Want ik ga zo meteen naar de Dungeon Do Gathering Meeting in Eindhoven, dus... snel opschieten. En we hebben trouwens ook nog vanavond voetbal, hè? Nederland, Turkije. Dus ik ben ook benieuwd hoe dat gaat verlopen. Turkije, Nederland is het natuurlijk. Eerste vraag van Danny Koppela. Q&A, heb je met veel haat te maken op je kanaal? Weet ik niet. Ik vind het eigenlijk nog redelijk meevallen. Soms is het wel wat meer dan de andere keren. En soms ook wel uit het niets ineens. Snap je? Dat gewoon even iemand leuk vindt om even 30 dislikes te droppen op een video bijvoorbeeld, dus zeg maar wat. Maar haat, ja, haat. Ja, ik denk dat het meer haat is tegenover het feit dat wij gewoon, en dan heb ik het even over Paul en mij natuurlijk, dat wij gewoon wat ouder zijn. En je krijgt zoveel meldingen van ja, je bent oud voor YouTube en zo. Terwijl, ja, officieel gezien mag je pas vanaf je 16e een YouTube kanaal hebben. Officieel gezien. Dus, ja... Die haat is natuurlijk gewoon vet onterecht. En YouTube is natuurlijk eigenlijk om jezelf te promoten, te showen. En ja, sommige mensen kunnen daar gewoon niet tegen. En ik denk dat het ook gewoon een deel ideologie is zelfs. Want zeg maar wat mensen zeggen van ja, die is beter en zo. Ja, ik weet dat ik niet de beste gamer ter wereld ben natuurlijk. En dat is altijd zo trouwens. De beste gamer die je op YouTube vindt, die is nog steeds niet de beste gamer van de wereld. Want er is namelijk altijd iemand beter. Maar, hoe moet ik het zeggen? Het is natuurlijk ook je persoonlijkheid die je moet geven op YouTube. En ik denk dat daar vooral af en toe wel wat haat is tegenover. En ja... Nou, ik heb eigenlijk wel een beetje scheid aan gekregen. Ik maakte me vroeger daar meer druk om, zeg maar, dan nu. Ik heb daarna ook zoiets van, ja, weet je wat? Dan ga je toch zelf YouTube beginnen? Laat jij maar zien dat jij beter bent in YouTube. Ja, toch? Zo simpel is het. Dankjewel, Ding. Volgende vraag van Jordi Peters. Q&A, ga je de FIFA 16 beta spelen die 8 september uitkomt? Die ga ik zeker weten spelen. En 8 september, dan weet ik het ook precies. Dus dat komt aanstaande dinsdag komt die uit. Dat is cool. Ik ga hem in ieder geval wel uploaden. Dat zal wel zijn op mijn tweede kanaal trouwens. Misschien hartstikke leuk om te weten en zo. Ik heb natuurlijk een tweede kanaal. Links staat ook in de beschrijving. Fish Plays. Abonneer daar nou even op, want daar komt ook FIFA online. Ik heb trouwens FIFA met Paul opgenomen. Al. Alleen vandaag, ik word gisteravond opgenomen. Maar gisteravond, ik kon niet meer rennen. Ik was zo moe. En vandaag, ja, dus de YouTube Gathering Meeting... heb ik het even niet kunnen editen en herinneren. Dus hij komt morgen online in ieder geval de nieuwe FIFA-serie met Paul samen. En FIFA 16 zal ik zeker eventjes gaan uploaden natuurlijk. Lijkt me leuk. Volgende vraag van Pawn. Ik hoop dat het Pawn 17. Q&A. Chris, wat vind je van James Bond? En ga je de nieuwe film kijken die binnenkort komt? James Bond vind ik hartstikke leuk. Moet je wel eerlijk zeggen dat ik de nieuwe films met Daniel Craig niet echt heb gezien, behalve de eerste. Casino Royale is dat natuurlijk.
Ik vind, moet je wel eerlijk zeggen, ja, ik vind James Bond een beetje uitgemolken concept, als ik eerlijk ben. Want ja, je ziet gewoon, hoe moet ik het zeggen, je ziet gewoon eigenlijk een beetje hetzelfde elke keer. Ja, en het is gewoon, ik weet niet, het is, ik vond het vroeger leuker zeg maar, dan nu, zeg maar. Ik vind het wel leuk op zich, het is niet slecht of zo, dat bedoel ik niet. Maar ik bedoel, het is zo van, ja, onrealistisch wat er allemaal gebeurt heel vaak. En ja, ik weet niet, ja. Nou, het is niet slecht of zo. Maar het is niet zo dat ik zeg van nou, ik ga even voor de 8e keer ga ik James Bond kijken. Want ik heb ze echt wel heel vaak gezien hoor, daar komt het misschien ook wel een beetje door. Maar ja, het is not bad. Game of the Steen, Q&A. Wat vind je van de nieuwe features in Black Ops 3 zoals de Paint Shop en het Thrust Jump? Het paint shop, ja, ik vind het hartstikke leuk dat je die wapens kan painten en zo. Dat op zich hartstikke grappig natuurlijk. Al vind ik het wel trouwens leuk om met challenges gewoon echt camo's te unlocken. Dus ik mis dat wel een beetje, denk ik, eigenlijk. Het is op zich wel leuk, weet je, als je een camo kan unlocken met dingen. Misschien zit het trouwens wel in de full version, je weet maar nooit natuurlijk. Maar wat vind je van Thrust Jumpen verder? Thrust Jumpen. Ja, minder erg dan in Advanced Warfare, zou ik zo zeggen. Maar dat... Ik weet niet. Het had voor mij echt niet gehoeven en zo. Ik weet niet. Het is niet heel erg of zo. Niet vergeleken met Advanced Warfare, zou ik het zo zeggen. Maar ik... Nee, het had niet echt helemaal gehoeven. Dus... zou ik zo zeggen, zou het een cijfer een 6 geven, weet je? Zeg maar, ja, zoiets. Nee, niks. Ik vind het niet zo leuk. Tim, weggeboortje. Q&A. Nou, hoeveel voetbalwedstrijden ben je in totaal geweest? Nou, ik ben een paar keer vanuit DLS 11 nog geweest. Een stuk of 3 keer of zo, 4 keer. Ik ben naar Ajax een stuk of 5-6 keer geweest of zo, misschien iets meer. Dus ik denk dat ik een stuk of 10 keer naar een voetbalwedstrijd ben geweest of zo. De meeste wedstrijden die ik gekeken heb trouwens, die hebben ze ook nog een keertje verloren ook nog. Dus ik heb op zich niet zo heel erg... hoe moet ik zeggen, ik heb niet zo heel erg veel geluk met voetbalwedstrijden kijken. Maar ja, heb ik misschien de leukste wedstrijd die ik nog heb gezien is eigenlijk de 4-3 nederlaag van Nederland tegen Amerika. Dat was in ieder geval nog leuk, weet je. 7 doelpunten zag ik, dus dat... een stuk of 10 ben ik er geweest. Volgende vraag van Brian Spijkers. Wat deed je vroeger toen je nog niet deed aan gamen? En nu heeft hij het niet alleen over darten. Natuurlijk gewoon werken, hè, doe je tussendoor. Naar school gaan trouwens, gewoon naar school gaan eigenlijk. Ja, ik deed eigenlijk heel erg weinig. Ja, ik heb wel trouwens op tennissen gezeten, dus niet helemaal waar natuurlijk. Ik heb ook nog een paar jaar op tennis gezeten en later heb ik ook nog tennis met Paul. Ik heb zo tennisles gehad en zo en ik heb dansen gezeten, gezwommen. Dus ik heb daar een beetje gesport en zo. Eigenlijk precies tegenovergestelde van wat ik nu doe. Zeg maar, nu game je en doe je echt weer lui. En toen sportte je en nu game je niet, ja. Zeg maar ik heb eigenlijk wel altijd wel gegamed, zeg maar. Vanaf mijn 8e, 9e jaar, zeg maar, van 1988, 1989, hè. Toen begon ik dus met Prince of Persia, op de PC. En dus ik heb eigenlijk niet zo heel veel daarnaast gedaan, zeg maar. Ja, wel een paar sporten dus. Volgende vraag van Curit. Nice video weer, Fish. Q&A. Wat is het raarste wat je hebt gedaan onder invloed van alcohol en drugs? Ik denk op een bepaalde manier meisjes aanspreken misschien wel. Ik heb wel een keertje met Paul helemaal naar de kloten geweest. Echt, dat we gewoon echt zopen als de tyfus en zo en... zeg maar sentimenteel lullen, dat hadden we ook altijd wel, dus over vroeger natuurlijk, dus ja, ik heb niet ingebroken of zo, zeg maar wat, maar ja, wel behoorlijk dat je gewoon echt dan zo aan elkaar hangt en zo en dat soort dingen, dus ja, dat heb ik wel meegemaakt, zeg maar. Verder heb ik eigenlijk niet zo heel veel rare dingen gedaan. Ik weet echt niet. Ja, weet je, het is, als ik echt dronken ben, dan weet ik ook soms niet meer wat ik gedaan heb. Dus misschien kan ik het ook niet meer vertellen wat er gebeurd is, zou ik het zo zeggen. XL Gamers X, Q&A. Heb jij liever een, als een vriendin Kim Kardashian
die fucking erg stinkt. Of een vriendin die gewoon redelijk knap is en lekker ruikt. Geur is lijkt me nog even belangrijk en redelijk knap. Ik heb liever een redelijk knappe vriendin natuurlijk. Tenminste, ja, ik heb... Ja, natuurlijk, hoe knapper, hoe leuker het is. Alleen het nadeel van een hele knappe vriendin is zeg maar dat ze het ook weten dat ze knap zijn. Dus daar eigenlijk een beetje misbruik van maken. En vrouwen zijn echt zo. Die maken misbruik van hun lichaam, zou ik zo zeggen. En, dus ik heb eigenlijk liever een redelijk knappe vriendin die lekker gewoon lekker voor mij is. Dan, en gewoon lekker ruikt, weet je, lekker geurtje op en lekker goed verzorgd is. Want dat vind ik eigenlijk heel erg belangrijk. En weet je, dan hoef je niet J-Lo te zijn en zeg maar wat. Ja, weet je. Het zou wel leuk zijn, maar het probleem is gewoon dat je gewoon ten eerste... Nou, ze weet het gewoon eigenlijk en daar kan ze gewoon een beetje gebruik van maken en zo. En, nee, weet niet. Maak maar niet. Gewoon een leuke vriendin, weet je. Lekker ruiken, lekker goed eruit zien. Dat vind ik eigenlijk het allerbelangrijkste. En PS, ik had een gameplay ingestuurd. Het zou vet zijn als hij onder de Q&A stond. Ik heb gezien de gameplay van jou. Er stond muziek onder, maar volgens mij heb je gezegd dat je gameplay gewoon zonder muziek had opgestuurd. Dus dan moet ik nog even goed kijken in mijn mail. Vergeet niet trouwens, als je gameplay instuurt, dan kan het even duren natuurlijk voor ik hem gebruik. Want ja, ik heb natuurlijk meerdere gameplays. Ik gebruik natuurlijk niet elke dag sub-gameplay. Dus gameplay is in ieder geval weer over. Ik zou zeggen... Geef me een duimpje omhoog. Tot de volgende keer. Een fijne dag. En hopelijk dat Nederland vanavond wint. Hè? Bye bye.